je dan zo'n project hebt, hè? Want je hebt het dus inderdaad van begin tot einde heb je het van ontwerp tot realisatie heb je het meegemaakt. Wat maakt het nou anders als hoe een traditioneel architect te werk zou gaan? Er zit een soort van omkering in je ontwerpproces. Want normaal gesproken dan vanuit het programma van eisen ga je ruimtes tekenen of een vorm tekenen. Mm-hmm. En die ga je vervolgens materialiseren. En dan kijk je naar aannemen hoe duur het is en dan ga je het wel of niet bouwen of je past dingen aan. Maar als je uitgaat van bestaand materiaal, dus materiaal hergebruiken, dan heb je een bepaalde vorm en een bepaalde kleur en bepaalde eigenschappen en daar moet je mee omgaan. Ja. Dus het wordt, je krijgt een soort extra uitdaging om bijvoorbeeld van zo'n windmolenwiek, hij is nou eenmaal 26 meter lang, er zit een opening aan de onderkant van 1,4 meter hoog en die loopt langzaam taps toe. Dat zijn gewoon eigenschappen van dat materiaal en daarmee ga je volgens je ontwerp maken. En daaruit komt bijvoorbeeld voor de speeltuin dat er om de zoveel meter gaten in moeten zitten zodat je eruit kan klimmen. Dus als je als kind doorheen gaat, want je kunt in die wieken, zijn er regels die voorschrijven dat bij een binnenmaat van 80 centimeter moet je om de meter eruit kunnen, bij een binnenmaat van een meter om de anderhalve meter. Die cijfers kloppen vast niet meer. Het is meer dan 10 jaar geleden dat we die gebouwd hebben. Maar die regelgeving is heel belangrijk om uit te vinden wat je met het materiaal kan en hoe uiteindelijk je ontwerp eruit gaat zien. Ja, dus je zegt eigenlijk van je begint niet bij niet op de schetstafel, maar je begint bij het materiaal wat je hebt. En vanuit daaruit ga je denken. Ja, en in sommige gevallen ga je dus ook eerst vanuit het materiaal wat je hebt bedenken hoe je het kan detailleren. En vanuit die details kun je bedenken hoe je het kan bouwen en daaruit ontstaat de grotere vorm. Ja. Dus je draait echt een aantal stappen in het ontwerpproces om. Ja, dat kost wat tijd om dat door te krijgen, hoe dat makkelijk gaat. Voor ons betekent het nu dat we meestal een redelijk traditioneel proces kunnen doorlopen, omdat we wel voorzien welke kwaliteiten van invloed gaan worden op het ontwerp. Dus het is niet letterlijk zo dat wij altijd eerst het materiaal in handen hebben. Mm-hmm. We kunnen best een pui ontwerpen van glas met hergebruikte kozijnen. En dat we afspreken, nou die kozijnen zijn ongeveer 2 bij 1,5 meter. Maar misschien worden ze 1 bij 1 of misschien worden ze 2 bij 2. Dat zien we wel. Ja, precies. Dan heb je in ieder geval nog wel... Je berekent die speelruimte dan wel meer in, zeg maar. Ja. En is het dan ook zo dat je heel erg kijkt naar... Want dat is dan vanuit het ontwerp gedacht. Maar is het ook zo dat je op zoek gaat... Nou, oké, dit zijn de materialen die het meest beschikbaar zijn bijvoorbeeld. Ik kan me zo voorstellen dat misschien het ene materiaal wijder beschikbaar is dan het andere. Kijk je dan ook van, deze x aantal materialen zijn beschikbaar. Welke functie kan ik daaraan geven, zeg maar? Dus dat je meer echt nog kijkt van, een windmolen, ik kan me voorstellen dat je misschien niet elk ontwerp daarmee kan voltooien. Misschien is het lastig om... Ik zie niet voor me dat je sociale huurwoningen van een windmolen maakt, zeg maar. Dus hoe krijgt dat een beetje vorm, zeg maar? Ja, natuurlijk is materiaal wel bepalend voor wat je ermee kan doen. Sociale huurwoningen van windmolenwieken, kans is niet heel groot. Alhoewel de wieken wel dusdanig groot worden inmiddels dat je erin kunt staan. Dus... ik kan me best voorstellen, en daar hebben we ooit wel een poging toe gedaan, zeg maar, dat je kleine hotelkamers, Airbnb-achtige ruimtes, in een stuk wiek zou kunnen maken. Ja. Maar ja, uiteindelijk ga je toch kijken inderdaad, wat kan ook binnen budget, binnen de tijd, wat is beschikbaar. En misschien een makkelijk voorbeeld is systeemplafond. Dat zit duizenden vierkante meters in kantoren, overal in Nederland of overal ter wereld. Dat was ook om de zoveel tijd vervangen, dat komt vrij. Er is eigenlijk niet heel veel mee gebeurd. Het heeft daar stilgehangen in een stalen roostertje in het plafond. Dus het is meestal best wel goede kwaliteit nog. En wij gebruiken dat onder andere als soort van harde laag in vloeren om de geluidsisolatie tussen boven en beneden te verbeteren. Mm. Dat soort dingen kun je niet overal zomaar doen. Maar we hebben dat ooit voor een poppodium in Rotterdam, Worm, laten testen door TNO, om te kijken dat die zaal ook daadwerkelijk voldoende geluidwerend was naar de ruimtes eromheen. En? Ja, dat was zo. Dat konden we daar uitvoeren. Dus met meerdere lagen, systeemplafond en multiplex, konden wij een geluidwerende vloer bouwen van afvalmateriaal. Ja. Terwijl, je ziet het niet als je in die zaal komt, je hebt geen idee. Maar dat maakt niet uit. Het gaat erom dat je probeert die dingen weer goed in te zetten. Ja,